Afgelopen zaterdag organiseerde het in december geopende wijkcentrum InJazz zijn eerste grote activiteit. Op 8 maart was het namelijk Internationale Vrouwendag en waar kan dit beter gevierd worden dan in het multiculturele activiteitencentrum aan de Beukenlaan. Onze bedoeling is juist om eigenlijk alle nationaliteiten, alle culturen bij elkaar te krijgen. En het is zo'n beetje gelukt. Ja, ik ben nooit tevreden, het kan altijd beter. Maar het is wel een beetje gelukt om toch die verschillende culturen bij elkaar te krijgen. En om dit voor elkaar te krijgen, werd er een compleet projectplan uitgewerkt. We hebben bedacht dat het voor alle vrouwen moest zijn. En we vinden het belangrijk dat daar verbindingen gelegd worden. Met name met vrouwen met een andere religie of een andere cultuur. Zodat ze van elkaar gaan leren en elkaar leren kennen. Zoveel verschillen zitten eigenlijk niet in de geloven. Maar toch is er heel veel angst. Jammer genoeg uit onwetendheid. En daar zijn vanmiddag toch weer vrouwen achtergekomen van, ja, er zijn eigenlijk heel weinig verschillen. Die verschillen die er zijn, die hebben niet met het geloof te maken, maar meer met het cultuur. Naast het speeddaten was er onder andere een modeshow deel van het programma om elkaars cultuur wat beter te leren kennen. De aanwezige dames waren allemaal eensgezind. Een dag als de Internationale Vrouwendag is gezellig, maar ook zeker belangrijk. Dat is wel nodig eigenlijk. Het is een herinnering voor iedereen dat de vrouw een belangrijk deel van de samenleving is. En zo'n dag is eigenlijk ook goed en fijn om zo'n dag eigenlijk te vieren, zeg maar. Het is belangrijk sowieso dat vrouwen toch in de picture komen. Dat is echt girl power, empowerment. En ook omdat natuurlijk de verkiezingen weer voor de deur staan. Hè? Dus we willen toch wel vrouwen laten proeven en laten weten van hoe belangrijk het is om te stemmen. Laat die stem niet liggen. Dat er ook iets gedaan wordt voor de vrouwen in het algemeen. Niet alleen voor Turkse of laten we zeggen moslims. En met dat geloven samenkomen. En dat we daar gewoon heel sterk in mogen zijn. Om laten zien wat ze doen en wat ze kunnen. En ook bewijzen dat ze kunnen wij samen integreren. Dat vind ik ook heel belangrijk. Dat met de Nederlandse kunnen ze omgaan. Ja. Als je nieuwsgierig bent, wil je misschien... dan kom je andere mensen tegen, andere culturen, wat wij net hebben gezien. Dat vind ik heel leuk. Wel belangrijk dat vrouwen van verschillende culturen elkaar ontmoeten. Dat we niet in hokjes blijven denken en in hokjes blijven leven. Nee, we zijn één samenleving, we moeten hier samenleven. En dat is belangrijk dat we elkaar leren kennen en elkaar accepteren en respecteren. Ja, ik denk dat belangrijk is de stem van de vrouw, de kracht van de vrouw. Dat de vrouw niet op de achtergrond blijft staan. Maar ja, en ook dat vrouwen onderling gewoon de contacten gaan zoeken en verbindingen leggen. Er is niks belangrijker als verbinden. Als je elkaar niet verbindt en we gaan allemaal mensen op een hokje zetten of eilandjeswerk, daar moeten wij vanaf. Wij moeten eigenlijk van al die eilandjes moeten wij bruggen zien te bouwen, dat we die eilandjes met elkaar gaan verbinden. Wij leven in Nederland, wij leven vooral nu in Venray. Wij moeten gewoon echt met elkaar gaan leven, met elkaar in contact gaan komen. En ga niet in de jaren 60, 50 leven. Die tijd is geweest, die tijd hebben we gehad. Wij moeten vooruitkijken en niet achteruitkijken. Ja. Op 23 maart staat de volgende activiteit bij InJazz op het programma. Het onderwerp is dan weerbaarheid tegen radicalisering.